aan de ene kant kun je zeggen, daar hebben ze dan geen gevoel voor traditie, voor het feit dat zo'n vereniging wordt kunnen sleten. Aan de andere kant, dat ze ieder weekend het geknal achter de tuin hebben, of nee, voor Nou ja, het is niet ieder weekend. Het is seizoensgebonden. Maar ja, dat is toch... Ik zelf heb er wel meer moeite met. Dat iedereen heeft vooral rechten in dit land. Ik mis het gevoel al wat ja, moet zien voor het dat, feit dat zo'n deur op zo'n vereniging is. Ja, leven en laten leven. Dat is toch ook de broederschapsgedachte die shutterieën proberen uit te dragen. Ubansberg. 75 gewapende leden. Geuniformeerde leden. Ja, dan komt er wat aan. Danny en Brenda Leunissen doen op de manschappen. Ja, met het geheel is het goed in orde. 4 marketensters. Overigens, vrij gezegd, een volgende element is de houding optocht. Dat is de manier waarop ze door de bochten gaat bijvoorbeeld. Blijven dan de rieren recht. Deze alles op het juiste moment. Wenst de arm op de gelijke hoogte en dat soort dingen allemaal. Zit iedereen in de pas, want we hebben ze ook af en toe telgangers erbij. Dat is dan het element van beste houding.